Deze president zou RVC-leden toch op basis van wat ze kunnen, wat ze in hun mars hebben, zouden ze benoemen. Wat hebben ze gedaan? Uiteindelijk is het weer het friends and family beleid. Ik had ook voor RVC-posten. Ik ben zelf actuaris van beroep. Toch? Ik heb verzekeringswiskunde gedaan, weet je, gestudeerd, alles. Je hebt de papieren. Maar je kent de mensen niet. Dan denk je dat ze mij gaan benoemen om ergens, bijvoorbeeld bij een verzekeringsmaatschappij, te gaan bepalen wat er gebeurt. Nee, het zijn mensen die tijdens verkiezingen de vlaggen hebben opgehangen of die mensen hebben gefaciliteerd. Die worden benoemd. Dus jullie komen bij de mensen, wat zijn de problemen, waarmee kan ik jullie helpen en dat neem je mee. Ja, bijvoorbeeld een tijdje geleden hadden we het bij een zaak aan de overkant, een horecazaak. Daar kwam iemand binnen, een beetje beschoten, dronken. En die eigenaar zei, wil je alsjeblieft weggaan, we willen geen dronken mensen hier. Nou, bleek dat die persoon gestoken was op straat. Hij had hulp nodig. En toen zei de gemeente opeens, ja, we gaan die tent sluiten, want er was iemand die verwond was in die zaak. Dus er is geweld in die zaak. Dat die man toevallig naar binnen kwam. Dan zei ik van, nou dan ben ik schriftelijke vragen gaan stellen. Van hoe kan dat? Als het een school was of een Albert Heijn en die man kwam daar binnen, gaan we dat ook 2 weken sluiten? Volgens mij niet. Simons persoonlijk, nou maar echt. Echt waar? Maar de man denk ik voor zijn tokkie toe. Nou, not true. Omdat de man dat jong. Maar goed, jouw mening? Look at beleid no. Toch? Tussen Blakaman en Hindustani, dan look at beleid toen. Dat je ziet dat we awa PV bij awa mix vorm, dan sani, zeg maar, a regering als don't know, awa eenzijdig vorm. Om te beginnen, iedereen telt mee. De verbinding tussen mensen. En daar is ongelooflijk veel schade aangericht afgelopen jaren door mensen uit elkaar te drijven. Om te zeggen, van, weet je wat jouw probleem is? Die ander bestaat. Als die ander niet zou bestaan, had jij het veel beter. Nou, dat soort onzin dus. Hè. Dus de verbindingen die herstellen tussen mensen is denk ik heel belangrijk. Het lijkt heel soft, maar daar ligt wel de kracht van de samenleving in. En dan komen er natuurlijk onderwerpen als waarom slapen mensen op straat? Dat is een politieke keuze. Afgelopen 4 jaar had men ook kunnen zeggen, niemand slaapt op straat. Dat gaan we regelen. Dat is voor zo'n rijke stad met zo'n rijke haven. Het is toch ondenkbaar dat de mensen buiten slapen. Moet je niet willen. Het hangt er vanaf, weet je. Dit is het beleid van de regering. Hoe kan je toelaten dat KLM voor jou moet beslissen wat de ticketprijzen worden?